maar net moet niet kwaad raken. Ik naar die kant waar die staafparty. In haar plek. Wai! Waarom smaakt die boete mij, bro? Hey yo guys, welcome back to Robrindri X mensen. Kijkie, today we gonna check out a track from Tembi Powers mensen. Let me show you guys. Boom, it's die number. Just like that. Ik heb op TikTok een video gezien waar ons dans. Toen klink hij track voor jou diep na my bro. So ik assume is die track, want deze nieuwe track hier onder releases. So guys, make sure to subscribe, leave a like, and turn on your post notifications. Welkom hier op Robrindri X. Let's run this number. Let's get it. Ik nog baie teta hier, so let's get this track mensen. Run hem on. Dit is een lekker naam, maar ik heb hem klaar gehoord op TikTok. Hij dans video wat die mannen gaan maken. Us nog zeker in Cody en niet dang. Al twee twins maken versan. Us net biggie jeans en thumbs. Poepa big om bij zijn druk. Kom ons dans, papa ons voor zo. Us even zieken, zij voor zo. Pick you up in een scorokor. Ons zit bij voor borrelmor. Zij wil ik moet Engels praten. I said baby Afrikaans mijn tweede taal. Anything that you want I can put it down. Let me hit it more than once, need a couple rounds. She from Middle East, so West Indies. Like me and Khalif, she Lebanese. Pray she ain't no liability. Cash sent, told her I ain't FNB. Wait, my bro. Oh, die boeta ran op die track, yo. En hij biedt is jou diep lekker, yo. Hij biedt is jou zalig, mensen. En je hoort maar zijn bro praat van de cash en deze FNB, zo niet. Het blijft is net zo, nee. Ik weet dat we kan samenstemmen, het blijft is net zo. Gooi daar dingen aan zijn oren aan zo. Kijk je baba, wat zij bij mij kon dalen. Ik heb de volle kaskassen laken. Ze van haar Mexico scala. Wait, hij moet dat zeggen, kijk je baba, ik heb de volle kaskassen laken. Hij gaat gedrunk wordt, papi. Lekker, jeppa, lekker. Koosman, lekker, jeppa. Just like that. Alright, man. Die is tegen de gehoor, hij weet. Just like that. Just like that. Hey, pause on the orcs and ashes shaking. I need you to look like Shania Lathan. Lace in the booth and it sound amazing. Surprise myself with the sound I'm making. Speel maar net moet niet kwaad raken. Ik naar die kant waar die staafparty. In haar plek. Wai! Waarom smaakt die boete aan mij, bro? Wacht, die was nou Tembi geweest, nee. Wat is die boete zijn naam, man? Die boete had eerst gerap, nee. En hij man het die gespeeld. En die is Tembi. Ik denk dat hij wat nog hier deurkom. Wacht, wait mensen. Kom eens kijk, man. Wacht, man. Die ding wijs hier, nee. Chase Williams. Is Chase Williams on? Of Zino is... Ik zie niet... Oké, nou. Kille wat, ik zie niet op die description staan. Chase Williams en Zino D. Of Dino... Ja, Zino D. Wat ik ken van Tembi. Maar die mannen, hol mij bro. Waarom komt die boete nou weer dier, mij bro? Va, The booth and it sound amazing. Surprise myself with the sound I'm making. Speel maar net moet niet kwaad raken. Ik naar die kant waar die staafparty. In haar plek van de Magisaki. Oh, so fit, so Sarabaki. Is met mijn klik net Susanati. Die zes aan me, so Tagalani. Seva bij ex-Pakistani. Is met mijn broer, maar die Cody Scali. As aan die tong. Second Cody, hij is aan mijn lang. Ik ten Tommy, hij is aan mijn tong. Maak die boos gewoon, Mr. Man. wait mensen, die man het goeie klomp baars hier, my bro. Wacht al eerst dat ik zo'n beetje denk, waar had hij man nou daar gezegd, kom. Maak die pols gewoon soos Mr. Man. En as een stuk wat ik al gehoord het van die goede wat die man bij die staafparty doen, my bro. Samen bij die staafparty, my on. Ze violate me zijn mens, my bro. Niet daar, niet kou. Dit was vreemd, kou. Die slag uit... Nee, bro. Kan niet die Turken zo slagen aan die bij, bro. Kospin, teta, jeppa, lekker. Kospin, teta, jeppa. Just like that. Hey. Just like that. Just like that. Ah, dit is een number, dude. Just like that.
Is ik klaar? Wacht, wait, die moet wat die beat gemaakt had nog nooit in mijn hand. Mijn hand. Zij heeft niet gespeeld nie. Die zei hier die mij bro. Ay, big ups, chats. Big ups. Kijk hier. Luister hier mensen. Die track ga je met de description en krijgen. Check het uit. Als je wil lekker dansen, alles die dronk is. Dan ga definitief wij dan doen die namen. Lekker dansen op die namen, verstaan jullie? But big ups to Tembi Powers, Chase Williams en Zeno D. Mannen, ik weet Tembi het gerap. Ik weet niet of Chase Williams gerap het ook, maar er is nog een broer wat gerap het daar zo. Maar hij mag gerap het, zij heeft hem ook gemoer, mijn bro. En aan die man met die beat gemaakt had, zij heeft glad niet eens gespeeld, mijn bro. Zij heeft het ding gecreëerd. Wat voor aan nog aan daar is, het was genodig te leren. See what I'm saying, my dog? So ja mensen, make sure to subscribe. This is Robrindri X. Say so shut. And I'm out mensen, till the next video. Dank voor jullie wat gesubscribed hebt, voor jullie wat niet is hier zo. Welkom bij mij. This is Robrindri X, the place to fucking be. And let's get it, I'm out. That's so. En maar lekker gedaan hebben. Er was een zak op die kop. Hij was dom bij me.